Ik ga daarheen. Ik ga live. Ik ben live. We zijn daar live. Dan ben we live bezig en dan gaan we live. We zijn live. Wat goed is, we zijn nu live. We zijn live op Facebook. We zijn live op YouTube. En we gaan lekker inspreken dadelijk, mensen. Je moet het scherm ook lezen en we gaan lekker met z'n allen inspreken. Heerlijk. Andries Smits is direct. Dus nou, dan kunnen we maar los, hè. Juster ben er geweldige prijzen hier door uitgegaan. Al mag ik eerlijk zeggen, ze ben eigenlijk nog net erdoor uitgegaan. Want het zit je nog. Hier staat nog Abe Lolkema. Die had juist een mooi prijs gewonnen. Abe jongen, Lolkema, het zit erin. Het komt naar Drachtenta. Ik zal dadelijk, als het een livestream clear is, breng het naar het postkantoor. Of naar de Primera volgens mij ik vaak in. Dus de Primera. Dus als je moet wat prijzen winnen willen. Spreek even op inspreken.nl en stuur. Oh nee, dat kan ik nog net vertellen. Nee, maar deze niet spreken. Eerst niet spreken. Wat valt er jou te winnen, zei Erik. Het is een hele goede vraag, Erik. Ik jezelf net een betere vraag bedenken kent om te stellen. Nou, wat hebben we jou? We hebben jou hele mooie popsockets. Je had misschien wel een keer van je popsockets. Die dus achter op die telefoon. En dan kan je hem heel goed beter horen. Valt er nog weer in die klauwen bij. En hij is net zoals mij een basteniedscherm. Want ik ga hem er wel opzetten, die popsocket, maar ik weet het net. Ik ga een hele mooie pet. Die kan je gewoon vergezen winnen. Hè? Stuur ik dan gewoon op. Ik ga een hele mooie zwitbaan. Voor als de zwittend nachts wekker wordt van een rare nachtmerk is het op dan. En ik ga lachjes. We zijn lachjes. Meestal we zijn lachjes. Op achtergrond zien de lachjes. Maar die kan ik winnen voor op een fiets. We hebben hele goede lachjes. Het is nog donker natuurlijk. En waar we dan net van die mooie lachjes hebben. Want je weet hoe het gaat. De dynamo is besteken. Je had geen lacht op een fiets. Nou, dan wil ik gewoon lachjes hebben. Dus het belooft voor mezelf nog steeds even de vraag van hoe kan je winnen? Maar ik kies gewoon op een gegeven moment in uit. En dan zeg ik van nou, doe haast het won. Maar hier een t-shirt of zo. T-shirt toch? Zo ik niet. Veentje. Zou ik een t-shirt toch doen of niet? Ja, jongens, stagiaires, hè. Die maakt af en toe eens even en dan komen er komt, ja. Maar goed. Meneer John, wat is dit dan FV? Wat is dit dan? Frieske vlogger, denk ik dat het de vraag is. Ja, jongens, prachtig. Hier, waar wordt er nog net zo'n mooi shirt? Die bekeken de meesten gewoon ek. Misschien, joh. Het is gewoon zo ontlang geweldig. Nooit gedragen. Nieuw in papier. Huh? Ik kreeg gewoon opstuurd. Dat is trouwens toevallig een L, maar er zijn meer maten. Dus dat komt helemaal goed. Even nou ja, voor de mensen die het al een keer hebben, jongen, ik ga dadelijk even wat zin inspreken op inspreken.nl. Dat is deze site die je me nice in jongen. Waarom doen we dat nou eens? Omdat we graag willen dat de toekenapparaat die we hebben, dat die letter ek Fries praten kennen en Fries verstaan kennen. Doen we dit nou net, dan zitten we aan met al je apparaten die alleen maar Nederlands of Engels kennen. En dan, ja, het Fries dan net. Dus stel je voor, doe ons graag, weet ik veel, Fries praten in die stofzoeker of zo. En dan zit er helemaal net. Nou, dat kennen we dus net haar. Dus het is heel wichtig om Fries in te spreken. Want met die datasetten die we daarmee creëren, kennen ontwikkelaars. Die kennen daarmee dingen ontwikkelen, zodat het echt Fries verstaan kan. Ik wil maar zeggen, ik hier toevallig hier nog maar de man van Waard net waar hij zei van, nou, dan zou bijvoorbeeld zouden ze kennen dat, nou, dat Waard net in het Fries voorlezen wordt. Waar wordt het nog net? Dus meestal spreek vooral in, maar dit ben trouwens wel wat doelen die misschien net zo heel belangrijk binnen. Wat misschien wel wichtiger is, in de zwargrobots praten nog Nederlands. Zo heel mooi wezen als die echt Fries praten kennen. Want dan ben ik nou meestal willen graag dat hij dat speel Fries praat. Eduard Veentje, die zei de Instuk-marathon heeft meer winkans dan de postcode loterij. Nou, dat is helemaal terecht, want hoeveel mensen zijn op dit moment ontzettend? 15 kijkers, daarvan wint sowieso in. Dus de winkans is sowieso 1 op 15. Nou, ik weet niet dat de postcode loterij dat ik doe. Ja, die zeiden van ja, altijd winst of kans of zo. Dan kreeg je niet een lullige prijs. Dat doen we niet doen. We doen gewoon in die winterjaren. En die kreeg gewoon een fantastische prijs. Die kreeg gewoon een pet. Die kreeg gewoon een t-shirt. Oh, t-shirt. En die kreeg een hele mooie zwitboom. Kan het ook in het Leeuwarders? Tuurlijk kan het in het Leeuwarders. Ik zal even voordoen hoe het in het Leeuwarders gaat dit. Nou, daar gaan we hoor. Daar gaan we in het Leeuwarders.
Niemand had er meer tijd voor. Het is een beetje leeuwarders. Deze leerling denkt meer in beelden als in woorden. Het is een beetje mijn leeuwarder accent misschien. Het programmaboekje van de Schouwburg is weer verschijnd. Waar zwaar het van jou en de poppen? Ja, dat is meer waar zwaar het van jou en de poppen. Hè? Het verhaaltje is in en al biennoorzwielen onzin. Nou, zo het kennen ze ook in het Leeuwarders, denk ik dan. Hè? Dit ligt dan wel op Leeuwarders zo net. Dus Peter Muizer. Dat ken ik in het Leeuwarders. IK 043 met je. Goeiedag, goeie vriend van de show. Maar waar had al wel eens insprutsen bij inspreken met MRL? Waar van hem had het al een keer niet? Ik wil het graag van je weten. Ik wil graag weten waar het al een keer had. Zo, nog even verder. Ik doe even grotere letters. Bij de controle bleek dat de bestuurder van de auto geen geldig ritbewijs hier. Je had vrijwillig afstandingen van status en rijkdom. Maar wie dat? Een goed verstander had een heel wat genoeg. Dat is een mooi tegeltje uitspraak, hè? Ik wie warg en ik reageerde nogal cru en kwaad aan op zijn vraag. Dat is ongeveer mijn standaard ding, maar goed. Neem op. Inzien. Ik weet nog niet hoeveel procent dat ik haal. Hoor. Nee, ik weet nog niet procenten. Normaal is je ook procenten. Hoe graag procenten zijn? Hoeveel procent nak al insprutsen? Nee, dan moeten we nog maar even terug. Ik zei Andries Smits. Ik ben nou echt bezig, zei Andries Smits. Doe best nou gewoon op dit moment wat inspreken. Ik vind het helemaal fantastisch, Andries Smits. Als je nou een mailtje stuurt naar info@defrieskevlogger.nl dan, ja. Alles gaat neffens plan. Nee, het is heel slecht wezen dat ik nou de prijs nog voor begin te gaan natuurlijk. Want als ik nou de prijs nog begin voor te gaan, dan hek het aan iedereen natuurlijk al uit deze stream. Hé? Nee, op het einde. Hè? Op het einde mag je pas de prijzen voor het gaan. Dus ik ga nog niks beslissen, hè? Iedereen kan nog de prijs winnen. Hele slechte showman ben ik eigenlijk. Ja, ik al prijzen voor iedereen die tune doet. Hé, iedereen ben ik al meestal op Facebook of net? Ingen? Waar? Mirjam? Welke Mirjam? Mirjam van der Meulen? Oké. Oh, Mirjam, dat ben je vooral die dingen, hè? Maar goed, dat wordt net. Ik ga het les zeggen trouwens, ik in verkocht om een vrouw, dus op zich maakt dat ook niks uit. Dus dat is op zich net erg. Had Andries alles al won? Nee, Andries had er net alles al won. Andries had er net alles al won. Er worden nog meer prijzen voor het doen. Er worden prijzen voor het doen. Meisken, zit er maar net doorheen. Er komen nog prijzen. Er komen prijzen, meisken. Je moet alleen nog even wachten tot het einde van deze show. Over een kwartier. Dan is het al klaar. Hier wie in de oorlog binnen en ik in het hier naar de bevrijding. Nou, wat persoon dan. Zit een squattel op de vaart hoor. In een suterig pleetske wennen een oud wiefke met een kort en in hen. Hij vertelt wat de Slauerhof tentoonstelling in het Letterkundig Museum in Den Haag inhoudt. Zo, het ben soms wel bekkenbrekkers, hè, mag ik zeggen. Dat mag je mij aan. Normaal kreeg ik altijd de cent trouwens hoeveel percentage had ik had, maar dat kreeg ik er nooit bij. Ik wil het zien. Dat moet dat zien. Spreken. Zo. De gemeente wil eerst om tafel met de omwenners. Eerlijk is eerlijk, ze winnen alle 4 zo bijzonder. Ik wil een route beschrijven van Genk naar Amsterdam. Waarom zo'n stadbollen, maar goed. De politie kreeg verleden week snijtemorgen een melding van Loertsoerlijst. Op het veen hebben we hier nou een kunstijsbaan. En welk veen? Zusterveen of Jerrenveen? Nou ja. Anyway, ben aan het schaatsen, zei de portalmaster. Ben aan het schaatsen? Nou? Ken dat nog? Wij dan, we hebben best wel een reedrieden portalmaster. De Jerrebarre is in de Jarrebedarre.
Dat is ook wel mooi. Ja. Die zit er helaas net tussen, denk ik. Maar André Alma, jongen. André Alma, jongen. Maar goed. Ik zal hem 1 keer 4 voorlezen. En dan zullen we even zien wat de prijzen binnen kennen. Dan zullen we even zien wat je wat prijzen binnen kennen. Dan zullen we de prijzen eens even verdelen hier. Hè? Selecteer je woord. Ik viel me goed. De tragische kanten van de leefde spreken al eeuwenlang tot de verbeelding. Nou rent het zwet me weer in de eigen. Zo, en daarom was dus... Wat had ik dat ding nou? Hier, en daarom was dus dit haar, hè? Want dan rent het zwet net meer in de eigen. Waar bestoot binnen? Ik ben in Dongeradiel ben ik binnen. Dat weet je meteen. In Dongeradiel. Dan gaan we maar eens even wat prijzen even verdelen aan tegen. Net. Waar wil ik graag een prijs winnen? Waar wil ik graag deze prijzen winnen? Waar zei het van... Goh, dit zijn leuke prijzen. Deze prijzen zou ik graag hebben willen. Ik zou wel graag een zwitbaan hebben willen. Een t-shirt. Een pet. Wachten. En een papiezakket. Oh, sorry. Het mooie is, ik moet daar naar het postkantoor daar, dus ik kan het waarschijnlijk daar gelijk opsturen en haast het morgen zelfs al in hoes. Of tenzij als het hier heel dichtbij wenst of in de buurt, dan kan ik het zelfs gelijk brengen. Of dan brengt Eet wat veentje brengen bij de del. Ja. Ik gun het Andries, zei het IK 043. Hoor. Wat aardig van de IK 043. Ik gun het Andries. Of is het een soort van tactiek IK 043? Zo van... dit is zoals Salomon, toch? En dan zei ze direct van... jou die vrouw ben maar en dan kreeg die vrouw het ben, toch? Of zo, weet ik wel, Bart. Sorry, ik praat even mee hier op de linkerkant. Dus zei ze, was het band er midden zagen en dan zei het, die ene vrouw van, nou, door het band dan maar naar die vrouw. En dan zei het Salomon van, oh, dan zal dat worden band bezig. Is dit een logisch verhaal net? Martijn Volbeda, die zei het goeie Frieske vlogger. Nou, goeie dag. Dat is, moest ik even praten met die broer? Ik praat net met mij, maar wel. Ja, via die vraag. Ja. Daar is geen Friese vlogger. Ja, inderdaad, ja. Nou, we zeggen jongens, hey, Andries Smits, die had de prijs won. Dit mag ik gewoon zeggen, staat deze. Andries Smits, stuur even een berichtje naar info@defrieskevlogger.nl met die gegevens. Ik even die maat van die shirt. En dan zwaar weer, en dan stoor je een mooi prijsje krijgt. Een beetje, zo, huppakee, info@defrieskevlogger.nl. Dan krijg je een heel mooi prijsje. Ik zal even de camera nog even draaien. Dan kun je even zien wat er nog meer gebeurt hier. Ken dat zo trouwens? Ja, ik kan draaien. Zal ik zien? Ja, zwaai maar even alweer. Ja, zo is een hele Frieske Vlogger redactie. Dus een redactie gaan weer. De redactie in actie. Zo noem ik dit shot. Oh, ik kan hem weer draaien, joh. Bart, ik neem zwaaien. Trouwe kijkers. Ja. Alle insprekers. Alle insprekers verzamelen. Wat gaat dit verrekte traag trouwens. Dit ding gaat zo weer. Ja, mensen, Andries jongen, stuur het maar even. En IK 043 stuur ik even de gegevens naar info@defrieskevlogger.nl. Dan zullen we eens even zien wat we verdienen nogal zijn in pet op haar kennen, hè? Op deze prachtige mooie vrede midje. We willen even lekker inspreken hier op inspreken met Everel. Ik zal nog wel even lekker inspreken hier. En trouwens mensen, je zult het misschien net verwachten, maar vanmiddag komt ook weer een video online van de Frieske Vlogger. Een hele mooie hier mag ik zelf zeggen. Met een zeer grutskop. Dus wederom weer een prutte straatpraat, maar ik word oren invloeden. Want staat je een beetje het wie het hartstikke glad op het dik. Dus ik ga zelf ook even wat oren dik in de knoffelen. Het spijt me, maar ik had nog net ontdekt. Hier in de maandtijd water wekker van het verkeer. De bestuurder van de auto hier geen alcohol dronken. E-mail beantwoord je. Elke plant had een minimum onromte nodig. Ik ben in Leiden, succes met teruggaan, zei Sven van der Veen. Oh, die bent gewoon in Leiden, jongen. Hier in Leiden dit zit te zien, maar bist u dan Friesk? Of ben je gewoon een geïnteresseerde Leidenaar? Vind ik dat logisch?
AZ zei, spittig genoeg kan ik de microfoon niet onder wil krijgen op mijn pc. En wat ik op mijn mobiel hou opnam is vol slijm verwarmen als ik er een harkje. Dat klinkt net best, AZ. Als je een oude telefoon of de microfoon hebt, goed, want in principe kan je het op inspreken. Je kan het op het telefoon inspreken, op een iPad, op weet ik was maar net haast. Inspreken eigenlijk voor haast wel overal. Dus ja, dit had geen belemmering wezen. Lekker hè, ik zit hem lekker op de molken. Die is geen reclame verder, maar lekker molkhak. Fries natuurlijk, zei Sven van der Veen. Natuurlijk. Hoe cool kan ik zo dom wezen? Doe best een Fries. Eentje, ja. Nou, ik ga nou weer een keer 4 zinnen inspreken, meisken. Daar gaat hij weer. Mag ik echt oerstappen? Het verhaal had de kranten neerhellen. Soks kan ik missen als een libbende moes in de onderbroek. Wauw. Die is mooi. Soks kan ik... Die houden er echt niet aan. Die wil ik hier als een tegeltje hebben, man. Ja. Soks kan ik missen als een libbende moes in de onderbroek. Dat is toch geniaal, hè dan? Je leest er af en toe nog eens wat van, hè, van deze essenties. Dat is toch fantastisch? Soks kan ik missen als een libbende moes in de onderbroek. Prachtig. Ja, maar het is nou wel juist, hè, dat er zoveel oren opnamen bij de bar. Dat was gewoon niet, hè. Daar houdt de wraad op. Het doorblikken dat elke schreeuwer er een oorschreeuwproces op mij houdt. Nee, die mag ik hem nee opnemen, dat ken ik gewoon. Dat beoordeel je zo en dan gewoon nee. Het doorblikken dat elke schreeuwer er een oorschreeuwproces op mij houdt. Andries had een mail verstuurd. Nou, dankjewel Andries. Dat komt helemaal goed. Goeie Friese vloggers, Mr. Block Gaming. Oké, Mr. Block Gaming. Mr. Block Gaming, wat is dan Mr. Block Gaming? Wat voor game? Mr. Block Gaming. Mr. Block Gaming, Mr. Block Gaming. Mr. Block Gaming. Hoeveel ga ik nog inmiddels wel insprutsen? Want ik game maar trouwens. Ik doe 1 keer 4 en dan ga ik het al wel bezoeken. Dan houden we voor deze week even op met de livestream. Na je week dan geven we alle dagen weer even live wat goed. Get de mensen. Ik word even zien naar mijn schema. Maar get hem maar vanuit dat alle dagen live get. Je wil alle dagen even inspreken op inspreken.nl. Doe vooral mij. Want het is hartstikke leuk. En het is gewoon hartstikke wichtig. Want uiteindelijk met die hele mooie dataset. Met al die Friese stemmen. Kan de ontwikkelaars dadelijk hele mooie apps ontwikkelen. Je hebt bij mensen gewoon Fries praten kennen via hun toekenapparaten. En dat is toch fantastisch. Dat word je zelfs letterlijk. Stel je voor, die mem die komt letterlijk in een verzwaringstehoers. Spreekt hartstikke goed Fries. Kan eigenlijk hartstikke iets Nederlands. Dan kreeg ze in een zwaarrobot werd ze Nederlands in praten. Maar die Nederlands praat. Maar dat was toch net. Dat was gewoon dat die mensen Fries praten kennen. Daar doe het voor. Ik doe 1 keer 4. Dan huppakee. Meujere de zwarte liesters roppen dat het een aard hier. Bij de begrafenis weer in het zwart. De meerheid van de bevolking leeft in elfen en oren onzichtbare wezens. Oh, klopt dit? Geen naar instellings. Justerjong houdt de jubilerende vereniging een receptie. Nou, al klaar. Maar zo kent ik in, hè? Dus ik ga weer mooi insprutsen. Maar ik zal haast 200 insprutsen. Dus dat gaat hartstikke best. Ik zal haast bij de toppers, denk ik. Bij de toppers, dat was een beetje zanger. Maar Mr. Block Gaming, ik ben het van 2 jaar geleden. Weet je nog, die Emerald Minecart guy. Oké. Je moet wel Fries kunnen spreken, geen Leeuwarders. Nee, ik mag geen Leeuwarders inspreken. Ja, ik kan het wel op zijn Leeuwarders doen. Misschien hebben ze daar ook wat aan, maar dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ik weet niet hoe goed Leeuwarders praat. Nou mensen, hartstikke dank voor het zien naar deze geweldige livestream. Ik zou zeggen, een heel noffelijk weekend daar wensen. Doe wat mij in mijn leven in dit prachtige mooie weekend. Geef even mooi erop uit. In het mooie waar. Volgens nu weer prachtig mooi waar dit weekend. Misschien maar wat waar nog even aan. Had er in het waar? Weet je wat waar wordt? Waar is u de waarman eigenlijk? Is er iemand die een waarman naar de bank in? Ik zal even zeggen, hallo, als je wat voor waar had het wordt dit weekend. Oh, dat prachtig mooi waar. Een beetje kort.
Oh, 0 graden doe hij. Dus ik kan waarschijnlijk wat reden rijden. En dan schat ik de kans het heest in op snijden. Dat er snijreden rijden wordt. Dus, nou, boekenmandje. Maakt een mooi Friese vlogger. Geweldig. Dus, morgen wordt er reden rijden, denk ik. Ik weet net waar, maar op Rietjerk zal er vast reden rijden worden, toch? En even net de vlog te zien, hè? Een beetje om, ik meen dat ik een plant hier op kwartier of jou, dus om niet horen. Komt er weer een nieuwe vlog, boekenmandjes. Mr. Blockgaming die is flink gewoon type, mag het idee. Riemer de Vries. Als mijn vriendin over het werk begint, zeg ik altijd: over het weer, wanneer doen we het weer? Over het weer, wanneer doen we het weer? Ja, hartstikke leuk. Ja, Mr. Blockgaming, ik weet net, joh, maar de toetsenbord bloot hingen, denk ik. Met de vingers achter het toetsenbord hingen. Nou, we breiden het een hoor, want ik zal aan wat doen. Ik weet net wat, maar wel iets. Dus even zien, die kan wat. Ik kan even goed meisje hoe ik een computer in ben hier. Zie maar hoe de computer. Doei Cuber, succes jongen, beste, nog een weekend, beste, hoi. Beste.